Het aanbod van kunst door professionele kunstenaars in Friesland is groot. Maar het Fries Museum wil op een nieuwe locatie juist contact met het brede publiek en zet met een televisieprogramma de spot nou op amateurkunst. Je moet altijd vernieuwen en verfrissen. Maar het is ook ontzettend leuk als jij als amateurkunstenaar, want daar richten we ons op, bezig bent met kunst. Om reflectie te krijgen en het gesprek te gaan en uitgedaagd te worden. En dat doen we met dit programma. En dan is het correct het doel dat juist die amateurkunstenaars haar melden. Ja. En het hoeven niet alleen jonge kunstenaars te zijn. Het gaat ons om nieuw talent, maar je mag ook 60 zijn. Iedereen mag meedoen. Omroep Friesland zal die ziektocht naar de beste amateurkunstenaar in een televisieprogramma uitsturen. Muze. Besto uw nieuwe kunsttalent? Besto die inspireren toch die omjouwing? Het Fries Museum ziet het de beste amateurkunstenaar van Friesland. Voor de Riege is €650.000 uitlutsen. De omroep neemt het initiatief van het Fries Museum een uitdaging. Een vergelijkbare serie van de landelijke televisie op zoek naar Rembrandt sloeg net om bij de joggers. Dat is de uitdaging en nevens mij doe je dat toch mensen en vrouwen mij libje litten te kennen. Ik stel me voor dat mensen op een gegeven moment denken van nou, wat die persoon maakt, dat vind ik mooi. Dat heb ik wat mooi. En dan hoop je elke keer dat die verder komt. En op een gegeven moment vindt die jury dat er misschien even net goed bezig is. En denkt nou, bliksem, die vorm, die belutst niet van de suggers. Dat is waar we naar op ziek zullen. Kandidaten kunnen haar van Utah voor het programma aanmelden. Een vakjury met Saskia Bak, Raymond de Jong en Steven Sterk bepaalt hokker kandidaten uiteindelijk teruggaan naar de finale. Die hoeven net specifiek uit Friesland zelfs te komen. Maar moeten per vast wel amateur wezen. Wij kennen in Friesland een heel soort autodidacten. In de traditie van Gerrit Bender, Sjoerd de Vries, Willem van Althuis. Nou, ik zou het fantastisch vinden als in die traditie een nieuwe naam aan tafel worden koer. Dus net op ziek naar de nieuwe Rembrandt, maar op ziek naar de nieuwe Benner. Ja, de nieuwe Willem van Althuis. Laat ze maar komen.